is de bewoner van dit etablissement ook aanwezig? De bewoner. Oh, de bewoner. Dat is de bewoner. Dat ziet geen? Ja. De eigenaar in spe. Dat is samen ook. Hi. Maak je een vette hand. Wat van ons waan, L1. Ja, dat weet ik. Ja, ik Wat, heb het ons lekker gezien. Wat heb je hier allemaal bij jij verzameld? Wat denk je? En wie woont hier allemaal? Ik? Dat is Bas. Bas. Ja, daar woon je hier. Daar woon je hier. Ja, Bas. Dat is net. Nou, Dat best toe, hè? Doe het zo of niet? ja. Ja, daar. Goh. Ze hebben me wel ondiep begraven, zie ik, hè? Ja, ja. Dat is haar Heinrich. Herr Heinrich. Haar Heinrich is dat, ja. En waarom heb je deze zo genoemd? Ja, dat is ook voor dat was, ja. Waarom met je Heinrich? Ik zal eens zeggen, ik heb een frietkram gehad. En in de frietkram, daar zaten een paar pruisen te eten. Ja. En die had een kinder bij zich. Heinrich had in de lucht. Hé, kom voor je. En er zaten een paar pruisen daar te eten. En Boetj, wacht, dit is, ja, ik roep die tv even erbij. Die wordt gedekt door de. En daar zat een jongen op Boetj. Dus hij moest hals voor kop troet gehaald worden, want die had zwangerschapsvergiftiging. En Willemien die kwam bij mij werken toen op dat moment. En die zei van wie geeft ze hem nummer? Weet je wel, er moest een hondje uitgehaald worden. Wie geeft ze hem nummer? Ik zeg, ja, dat heb ik niet even nodig. En midden in de gang, die Pruisen weggingen, liep zo'n kindje van die Pruisen, liep terug, de friet kwam in. En zei dan hoor je van, hé, Heinrich, terugkomen. Toen keek Willemien me aan en die zei, toen gaat dat nooit zo, niet het nummer. Ik zeg, ik ding het toch, van ze de man is net je Heinrich. En zo doen net je Heinrich. En wie lang is dat geleden? Oh ja, 5 jaar. Dan zien er in Duitsland nog mensen die hun kinderen nog steeds Heinrich nu... Ja, zeker. Ja? Ja, zeker. Ja. Oké. Ja. Hey, en die haalden alles, zien dat ook een soort van waakhund? Ja, die hoor je dat allemaal een beetje in de gaten hier. Ja. En waar is het kripje dan? Waar de kripje, heb je die door niet naar de kripje. Nou, die dingen heb ik hier gevonden, nou, vooral, ik gooi niks weg. Jezus met de man? Ja, zeker. Ja. Ja. Ja, we zongen net in de auto nog, Blief bij de man, hè? Weet je niet. Blief bij de man. Doe wel. Ja. Ja. Dat Ja, dat is, ja, die heb ik allemaal hier gevonden en zo. Daar heb ik er een beetje een monumentje van gemaakt. Ik ga door het graafsteen, die heb ik hier, ik heb hier dat zaakje een beetje allemaal opgeknapt en zo. En die graafsteen die logen onder hoe dat Piet hier de tractor vroeger stond. Ik denk, ja, wat zwaar, maak ze er een monument van. Een beetje zo van, ja. Ik denk die graafsteen die huren niet onder de grondje liggen onder een tractor. Die huren bovenop in de minste staan. Die wordt altijd hel gewerkt, ja, dan gebed en betaald ja, aan de kerk en dan leggen, ja, die moeten de grond doen. Ja, maar dat, Dus dat staat me gebed. Ja, dat zien ze toch niet helemaal, hè? Want ik, nou ja, Nee, die naam die heb ik er zo opgeschreven, dat is voor diegenen die de weg willen rollen. Als die achterom komt en dan wil je het komen shoepen, ja, dat is een probleem. Dan kun je, daar heb je eigenlijk Bassie, de neuzeling. Bassie? Nee. Ja. Dit is echt... dit is mijn ergste nachtmerrie, is dit. Denk je dat? Nou ja, ze zeggen dat... Het paard van Christus. Het paard van Christus. Dat is het paard van Christus, ja. Heinrich. Hey. Ja. Het is wel een nutterik, hè? Oh, wacht, dat is dan... Ja, dat is die teef. Dat is Boetj. Als je naar achterom komt, ja, dan gaat daar de groenje. En als er niet opgevreten werd, dan gaat er de groenje. Hé, hey, laat maar. Hé, die zijn wel op televisie. Ja, maar ze zeggen wel eens van ezels dat ze toch best slim zijn. Die zijn slim, ja. Een varken is ook niet vettig en een hond is niet voel en vals. Dat is allemaal gelul. Hey, maar, en een ezel is ook niet stom. Nee. Mogen we even met mij kijken op die landgoed? Landgoed. Op die range? Ja, maar ik moet dadelijk wel, ik moet met de frietwagen weg. Ik moet bij een school gaan braaien. Maar ik beloof dich dat we zo ja, pleiten zien. Is goed. Ja, ja? is goed. Ja. Maar en,
hebben ze gegeten? Ja, ja, die bieten meestal niet. Dus kijk hier daar. Oh, kijk toch hier, Basje. Ja, daar. Kijk daar. Basje is al weg. Als ze bezoek is, dan gaat hij zich gedaan stellen. Ja. En kom maar kijken dan als ze wil. Ja, Geer, want Ja? ik zag een bord Beverwijk hangen in de boom. Ja, dat klopt, ja. Ik denk je niet voor niks. Kom, en laat je maar werken. Hallo. Ja, als je erbij bent, doen die niks. Dat vind ik ook lachen. Kom maar. Dat hebben ze met jou. We werden hoogstens een beetje ondergecijferd. Ja, dat kan ze zeker op tellen, ja. Dan geeft ze niet met niks hevers. Hé, ga je goed doen, Heinrich? Ja, kom. Ja, dat zien ze. Hier had er die knuikje net. Kom. Hier heb je een knuikje. Ik ga naar de beetje die mat geklopt. Wat is een frietkrom? Goeiedag. Ja, de friet laag is dat. De frietkrom heb ik niet meer. Ja, dat doe ik niet meer. Ja. Is dat de postbode? Dat is, ja. Het Romeir gezet. De woordenpostbode. Ja. Maar vertel, wat heeft ze allemaal gebouwd? Ja, hier gewoon. Je gaat ooit shoppen, denk ik. Ja. Moet ze even die omlopen, hoe het waaien is. Je gewoon maar naar de hoed varen. Ja, kom maar even kijken. Dat is Johnny Camponi. Wat heb ik gebouwd? Ja, gewoon, je chapjes heb ik verbouwd en zo. Dus, wat wil ze zien? Wat wil ze zien? Alles. Ja, alles. Dat is een pony, dat is een beetje een weerslap. Dat was eigenlijk een slappony, maar dat heb ik bij de ezel gezet, want het paard ging nog kapot. En dat deed het paard niet, de ezel deed niks als buiken en ja, hij heel veel verdreed. Dus ja. Serieus? Heb ik ja. Kijk, daar gaat er her. Wat wil ze zien? Ja. Het is niet te laten zien, het was gewoon een shop, dat sting op instort en het hong allemaal aan één met het klim op. En wanneer ben je hier komen wonen? 2004, maar ik woon niet altijd al. Kijk daar, als ik film me wel eens. Hey, met die ding. Kijk daar, de ezel. Zit weer op de Dat gaat zich grafheuvel. aanstellen. Dus dit... ik geef daar even een showtje weg, dat wilde op de televisie, maar ik geef er niet zoveel om. Maar Basje is echt een beetje een aandachtstrekker. Nogal ja. Als er- Ja. Dus Oh, meer- ja, er werd ja. even een Ja, dat is, nummer 2 gedaan. Daar is er degene aan het braaien daar. Ja. Ach hier, dat doen ze rodeo. Goed zo goed. Ja, dat is gewoon. Laat eens kijken wat ze catch. Ja. Wat waren we eigenlijk? En, wie is aan Basje gekomen eigenlijk? Dat is, ja, dat heb ik gewoon een keer, die Emes moest weg. De stond bij een pony, dat verstond zich niet onderheen en die bijten zich of ze gaat, ik weet niet precies, maar die moesten van de ezel af. En die moesten een goede plaats hebben voor de ezel. Ja. Die zijn ze komen kijken en hebben ze hem hier opgebracht en hebben we hem gestaan. En die verstonden zich wel, die twee? Oh ja, Ja? ja. Rijk van moment af. Ja. En ja, daar kent ze niet even kijken. Ja. De ploeg door op het plaatdaak. Ja. En dat werkt. Als ze het land hem geploegd wil hebben, dan moest dat zo doen. Ja, nee, dat is gewoon zo'n skelet, dat heb ik voor een ploeg. Weet je, die ploegen die heb ik hier allemaal gevonden, dat heb ik hier allemaal uit de grond gehaald. Dan heb ik daar op het dak gezet, dan heb ik daar zo'n skelet. Dan heb ik er ver gezet en met een vishengel doe ze dat. Met een fles bier eraan. Dus dat skelet, dat moet rieten aan die ploegen om aan dat beer te komen, snap je? Ja, ik snap Dat- natuurlijk wel. dat, dat vertelt toch het hele leven of niet? Dat is de barsten moeten werken voor je aan te komen. Snap je? En dan komen we er nog niet aan, hoor, nog niet. Dus wie halen dat ze riet, wie slechter dat ze draait. Ik ben een beetje verkoud, dus ik ben eigenlijk een beetje... Hey, maar Ja. is dat familie? Ja, dat is mijn opa, van Ami. Ja. Die moesten de grond doen. Die had je lang genoeg in de grond gezet en dan schiet de deur te zien of ze gaat. Die hebben levenslang in 3 dagen hebben die zich te barsten gewerkt en gebijt en gedaan aan die kerk. En toen moesten de grond doen. Toen zei de pap van, op moet troeden of betalen. Ik zeg, dan stamt er de deksel nu nog van de graafkist af, als ze dat moet doen. Ik zeg, dat doet dat. Ik zeg, dan met de steen, ik zeg, wat doen ze daar met? Ja, dan smieten ze hun eigen ding. Ik zeg, dan gewoon neermalen. En dat heb ik dan als opa zien, als monument, zeg maar. Als een minste, als ze niet al leven gewerkt hebben en iedereen, die kinderen allemaal fatsoenlijk op het gevoeltje en hel laten werken.
En ja, ik vind dat zo'n beetje een illusie dat hij de grond doet moet. Een beetje dat verhaal eigenlijk. Ja, dat vind ik verschrikkelijk. Ik vind het gewoon erg. En dat mogen ze niet zeggen. Maar ik vind dat, ja. Ik ga er Waarom mogen ze dat niet zeggen? Nou, dat mogen ze maar niet zeggen. Dat is best schandalig tegen. Maar ik vind dat, ja. Ik meen dat oprecht, ja. Maar dat is toch eerlijk gewoon? Dat ben ik. Recht voor de raad. Ja, dat is zeker, ja. Ik wil even naar Beverwijk. Is dat goed? Ja, dat moet Kom zo even naar weten. Beverwijk. Ja, dat is goed. Waar ga je nou door? Dan ga je dan... Mijn broer heeft twee gedraaid. Ja, wat? Nou, hier heb ik die shirtjes zo gehad, ja. Die ben ik er nu dagen op het leggen. Maar maakt het allemaal zelf? Ja, dat stond allemaal al.